Gaston, Ja, welkom. Hoe gaat het met je? heel erg goed. Goed in je vel? Ja, het is, kijk naar buiten. Ja. Als je nu niet het verdient, dan lukt het je nooit Dan meer. gaat het niet gebeuren. Dus dit is voor ons echt het hoogseizoen, ja. Maar inderdaad, je zegt, kijk naar buiten, is goed weer. Dus een week of 5, 6 geleden is het pas begonnen, het goede weer. Was Ja. je toen iets nerveuzer of zie je dat dan meteen? Ja, hoe vroeger het warm wordt, hoe beter het voor ons is. Hè? Je moet je voorstellen, als het later in de zomer warm wordt, Ja. dan stellen de mensen het vaak een jaar uit. Hè? Ja. Levertijd is tussen de 4 en de 8 weken. Ja. Ja, als het dan in juli warm wordt, dan zeggen ze, nou, dan doen we het volgend jaar Ja, wel. de Want zomer dan is we al toch bijna niet- voorbij. Precies, Ja, ja, precies. ja. Ja. Dus hoe vroeger het warm wordt, hoe beter voor onze business. Ja. Dus elke dag dat de zon schijnt, ben jij Ben ik vrolijk? ben Ja. je vrolijk. Ja. Je zit volgens mij sowieso wel goed in je vel, niet? Ik zit er Of, goed in, ja. Ja. Ja, zeker weten. Komt dat, het werk loopt lekker, privé in balans? Of, Eigenlijk, ja. het hele cirkeltje is rond. Privé heb ik het lekker in balans, inderdaad, ja. Werk loopt goed. Om even terug te komen naar een aantal jaar geleden. We zijn vanaf dat moment elk jaar wel een 20-30% gestegen. Zo. Ehm, Ja, jullie sector had eigenlijk had geen last van, in die zin van we gaan niet de hele uitzending over corona hebben, maar mensen gingen net investeren in hun huis, hè? ja, Toch? precies. Ja. Dus mensen gingen niet meer op vakantie en gaven hun geld uit aan vooral de tuin, moet ik zeggen. Dus Ja. mensen gingen heel veel meer buiten leven. Dus de overkappingen bij ons, en vooral de lamellendaken en de vouwdaken, noem het maar op, die hebben echt een behoorlijke vlucht genomen. Het terrassen, de overkappingen, dat is echt wel booming op dit moment. En dat komt eigenlijk door de corona. Oké. Ja. Dus je hebt je bedrijf eigenlijk stelselmatig elk jaar zien groeien 20-30%. Ja, ja. Begrotingen die je maakte, steeds... We zijn in omzet bijna verdriedubbeld. Zo. Ja. Dus dan mag je niet klagen. Dan mag je zeker niet klagen. Nee. Had je dat, uiteraard voorzie je groei, maar had je ook deze groei voorzien? Of had je hem eigenlijk liefst zelfs harder? Ja, je wilt Nou, altijd meer, maar... Ik vond het altijd eng. De corona sloeg aan. Je wist totaal niet wat je kon verwachten. Dus je denkt, oh shit, daar gaat de groei. We waren al een paar jaar aan het groeien. En ineens denk je, ja, dit is het. Nou gaan we niet meer groeien. Ja. En dan blijkt de corona positief te zijn. Ja. Dan rol je mee in die corona. 2 jaar later, corona over. En ik dacht, shit, Nu en valt nu het is het stil. gedaan met de groei. Ja. En toen kwam het hittestressverhaal. Wooncorporaties die met de handen in het haar zitten. Ze hebben te goed geïsoleerde woningen gebouwd. Waar de warmte niet meer naar buiten kan. En dat in combinatie met de steeds warmere zomers. Ja, ze hebben woningen gemaakt waar het nou gewoon 40 graden wordt. Ja. En ineens komen de wooncorporaties op mijn pad en de vastgoedbezitters. Ja. De huurders willen geen huur meer betalen. Kun je me alsjeblieft helpen, want we moeten koelen. Ja. Of in ieder geval koelen, de warmte buiten houden. En dan gaat het meteen over grote aantallen natuurlijk. Dan gaat het over een hele grote aantal. Ja. Ik denk dat wooncorporaties, de laatste keer dat we met elkaar gepraat hebben, Ja. was dat nog niet eens 5% van de omzet. Op dit moment mijn top 4, top 5 klanten zijn allemaal wooncorporaties. Ja. Ja. Dat is natuurlijk wel prettig dat je je op verschillende doelgroepen focust. Hè? De particulier en de business-to-business, de zakelijke markt Ja. eigenlijk. Hè? Misschien dat die particulier na corona even misschien iets rustiger aan is gaan doen, maar niet. ook niet. Ook niet. Nee, de orders worden groter. Dus waar vroeger iemand ons belde voor een screentje van een paar €100, Ja. krijgen we nou steeds vaker telefoontjes van particulieren voor een lamellendak van 14.000, 15.000 euro en hoger. Dus de orders worden groter. Ja. Groei is leuk, groei je omzet, groei in personeel. Ja. Maar het zal ook wel wat uitdagingen met zich meebrengen als je elk jaar zoveel groeit. Je moet het steeds kunnen bijbenen, hè? Kwalitatief, personeel, ruimte. Ik mag me heel gelukkig prijzen dat ik 3 jaar geleden een operationeel directeur heb aangenomen. Glenn. Ja. En die bestuurt het bedrijf zo goed dat we zelfs nu afspraken zijn aan het maken dat hij in de komende jaren doorgroeit naar algemeen directeur. Oké. En hij heeft een aantal dingen opgezet. Eén, de Gele Academy. Ja. Dus hij leidt jongens intern op. En dat kan op technisch vlak, denk aan het afstellen van een motor, noem het maar op. Dat kan ook op sociaal vlak. Dus Coolblue die komt een presentatie geven, hoe bereik je de glimlach op een mens.
Maar ook bijvoorbeeld, we werken veel in de zorg, dus er komt zorgpersoneel van Daalzicht. Die komen bij ons vertellen wat voor impact heeft het als je op een verkeerde manier bij een gehandicapt iemand naar binnen loopt. Ja. Dus zowel sociaal als... en niet alleen de dagdelen, maar we zijn ook een portal aan het maken met allemaal instructiefilmpjes, dat een monteur kan kijken van, ik wil die en die motor wil ik afstellen. En als je een instructiefilmpje ziet, en als dat helemaal top staat, dan zou je dat zelfs kunnen vermarkten naar collega's. Dat is één weg waardoor wij personeel kunnen binnentrekken. Een andere is dat wij het Young Talent programma hebben, waar we jongeren van 15, 16 die of het verkeerde pad op dreigen te raken of op het ateneum zitten en eigenlijk met de handjes willen werken. Samen met de ouders een toekomstplan maken, hoe ze bij ons in het bedrijf kunnen doorgroeien. Dus die twee gecombineerd heeft erin geresulteerd dat we qua personeel toch, als ik kijk naar de buitendienst, van de laatste keer dat we bij elkaar zaten, een bus of 6, nu op een bus op 15, 16 zitten. Meer dan verdubbeld, bijna verdriedubbeld. Bijna verdriedubbeld, ja. Maar je gaat me toch niet zeggen, iedereen in de bouw, horeca, maar is het meer in de bouwsector. Personeel zou je daar hebben jullie niet? Het enige wat wij niet krijgen of moeilijk krijgen is ervaren jongens die je de sleutel van een bus kan geven en ga maar op pad. Je moet de jongens zelf zoeken, je moet de jongens zelf opleiden intern. Ja. En je moet uiteraard, het allerbelangrijkste is het bestaande personeel wat je hebt, die behouden. Ja. En ik denk dat we dat heel goed doen. Ja. We houden de jongens tevreden, we hebben bijna geen verloop, we hebben vrijdagmiddagborrels, we hebben sinds kort een hele mooie showtuin met een buitenkeuken en een green egg. Zo doen we 1 keer in de maand ongeveer doen we daar een barbecue organiseren, bouwvakborrel, kerstviering, gewoon leuke dingen organiseren en het goed zijn voor je personeel. Is het focussen andere bedrijven misschien daar nog iets te veel op, wel enorme budget en aandacht naar nieuwe mensen aanwerven? Maar zoals jij zegt, je mensen behouden en die kennis en die DNA wat die mensen hebben, dat is misschien nog wel belangrijk. Veel belangrijker. Ja. Veel belangrijker. Ja, als je een ervaren iemand verliest in je organisatie, dat kost zoveel tijd om een nieuwe jongen op te leiden tot waar die is wat weg is gegaan. Ja. Het allerbelangrijkste is je personeel tevreden houden. Ja. Dus bijna verdriedubbeld qua teams, elk jaar 20% gegroeid. Ja. Is je bedrijf verder ontwikkeld qua assortiment, qua aanbod? Assortiment, wat ik je net al zeg, we zijn heel erg op dat buitenleven zijn we nu ingesprongen. Vraag van de markt of het idee van jezelf van ik wil het assortiment verbreden? Of kreeg je ook meer de vraag van hier moet ik iets mee? Nu vragen zoveel mensen mij om hier iets mee te doen. Een combinatie denk ik. Een combinatie. Ik had een jongen in dienst, die werkt nog steeds bij mij, die verkocht overkappingen, simpele polycarbonaat en glazen overkappingen, in combinatie met garagepoorten. En die wou ook naar het hoger segment en daarmee gaan zitten. En oké, als jij naar dat segment wil, ik maak jou ook helemaal verantwoordelijk voor die afdeling. Ja. En jij beslist wat we gaan verkopen en jij beslist welke leveranciers. Dus die heb ik de complete vrijheid gegeven. En die kwam met de lamellendaken, schuifdaken, noem het maar op. Ja. Dus eigenlijk op zijn konto heeft hij dat gedaan en met heel veel succes. Okay. Ja, we zijn nu voor in ieder geval de leverancier wat wij hebben, Coradi in dit geval, zijn we de op één na en bijna nummer 1 beste leverancier van lamellendaken. En dat in een kort 1,5 jaar tijd. Ja. Goh, en dat dan toch op zo'n korte tijd. Hè? Inderdaad, dan heb je toch, je team moet ook meegroeien, maar dat lukt dan door die academy en door die operationeel directeur. Ja. En we zijn begonnen met particulieren en nu ben ik met hem samen kijken, oké, dit kunnen we ook projectmatig wegzetten. Ja. Bijvoorbeeld in de recreatiemarkt, waar we nu bezig zijn voor 2 grote klussen. Daar is het ook top natuurlijk. Als jij een vakantiewoning hebt, voor een recreatiepark, ben je gebonden aan een aantal vierkante meters. Tenzij je een verschuifbaar of een kantelbaar dak hebt, dan telt dat niet meer in je vergunning. Dus daar zijn we nu ook heel erg op in het zetten van jongens, wij kunnen je helpen om extra leefruimte te creëren. En ik heb het net erover dat mensen heel graag buiten willen leven. Dat is op een recreatiepark nog 10 keer zoveel. Ja. We gaan eens even kijken. Wij zaten inderdaad al 6,5, eind 2016 zaten we samen, dus dat is een stuk meer dan 5 jaar. En dan heb je wat uitspraken gedaan of wat dingen gezegd. En we gaan eens even kijken wat die ook alweer waren. Dat is het moment dat ik gevraagd word, wil je de zaak in?
En ik had een leuke baan. Ik zat in de horeca in Spanje. Ja. En dan moet je op een gegeven moment de beslissing gaan nemen, ga ik het familiebedrijf in, ja of nee? Dat was wel mijn moeilijkste beslissing tot dit momentje. Ja, want een familiebedrijf ga je niet zomaar in om te zeggen van ik probeer het eens een halfjaartje. Toch? Je denkt er langer over na dan bij een andere baan, kan ik me voorstellen. Ja, tuurlijk. Ja. Maar op een gegeven moment kreeg ik ook een opmerking van iemand die ik in Spanje kon. En die zei van ja, je krijgt alleen maar spijt van de dingen die je niet doet. Ja. En ja, met die gedachte heb ik bij mezelf nagedacht van nou, ik probeer het wel, maar dan een jaar of 2. Ja. En als er dan echt niks voor me is, dan kan ik altijd terug. Ja, precies. Ja. Ja, volgens mij na een half jaar zei ik al van ik ben helemaal klaar in Spanje en dit is wat ik wil. Ja. Dit is mijn toekomst. Dit is wat ik wil, dit is mijn toekomst. Ja. 6,5 jaar later. Nog steeds. Ik moet wel zeggen, ik heb toch nog lichtelijk teruggegrepen naar mijn verleden. Ik ben bij evenementen ingedoken, niet zoveel als vroeger. Ik doe een aantal evenementen, denk aan Rewind, wat ik organiseer in Limburg en België. Zuiderliefde Festival, Limburg Zomercarnaval, noem het maar op. Dat zijn er niet meer in de aantallen vandaar, maar ik organiseer nog wel wat dingen. Vroeger verkocht ik ook VIP-tafels en dat soort dingen. Ik heb een conciergebedrijf, concierge services, waar ik ook nog steeds VIP-tafels en andere luxe dingen regel voor klanten die het nodig hebben. Ja. En je moet toch nog gebruik maken van het netwerk die je hebt opgebouwd, anders is het ook doodzonde, denk ik. En toch ook om die behoefte, die kriebel ook te bevredigen, zeg maar, van ja, toch dat die evenementscène waar je uitkomt, hè, om dat nu helemaal af te sluiten, dan zou je niet helemaal meer in balans zijn. Ja, ik vind het zonde. Ik vind het zonde dat je jarenlang een netwerk in een bepaalde sector hebt opgebouwd en je doet er niks mee. En dat vind ik niet alleen zonde van mezelf, maar dat vind ik ook zonde van de mensen om me heen die het nodig hebben. Mm-hmm. Dus dan kan ik beter mijn netwerk inzetten om mensen te helpen die iets geregeld willen hebben in Ibiza of in Barcelona of wat dan ook. Ja. Dan dat ik het laat liggen en laat verploeteren. Dat vind ik doodzonde. Oké, dat regelen is één via het netwerk, maar echt volle kracht evenementen organiseren. Ja. In de laatste jaren soms wel 2 per week, of 2, 3 per week. Dat is wel echt, dat is enerzijds netwerk, maar anderzijds is dat ook echt een hele onderneming toch wel geworden. Hè? Dat is niet even 1 evenementje per jaar in een weekendje organiseren. Ik ben wel af aan het bouwen. De markt is wat grimmiger geworden na de corona. Mensen beslissen heel last minute. Dus dat is best wel wat stress op dit moment. Hè? Als mensen last minute beslissen en je hebt een hoop kosten gemaakt. Ja, hoe ga je daarmee om? En wat ga je nou voor personeel inzetten? Hoeveel, noem het maar op. Dus ik ben wel een beetje, de kleinere locaties ben ik wat af. Te risicovol? Of, het is te risicovol, maar het blijft een uit de hand gelopen hobby voor mij. Hè? Ik heb de zonwering, dat is mijn core business. Ja. Dit is een hobby. Dan moet het wel leuk blijven. Ja, het mag ook weer niet te veel afleiden van je... Nee, en dat deed het niet voor de corona. Nee. Je zet in principe, ik regel de nieuwe business, nieuwe locaties, nieuwe plekken, noem het maar op. De deals. En dan gooide ik het over de schutting naar Amsterdam, naar mijn compagnon. En die regelde dat het geregeld werd. En ik had een groep promotors en we zetten het online en een uur later was het uitverkocht. Ja, dat is na de corona wel anders geworden. Ja. En dan ga je denken, dan wil je wel selectief zijn in wat je organiseert en niet te veel gaan doen. Kwaliteit boven kwantiteit. Precies. Ja. Volgende uitspraak van je, althans van ons vorige gesprek. Als ik heel eerlijk ben, ik heb een hekel aan binnen op kantoor zitten. Ja. Dus ik ben echt een buitenmens, een mensenmens. Ja. En ik vind het heerlijk om mijn netwerk uit te breiden. Steeds meer mensen wat me kennen, waar ik makkelijk naar binnen loop en even een kopje koffie drink. En het gaafste is natuurlijk als je al heel lang bezig bent om een bepaalde klant of een bepaald project te scoren. Ja. En dat na jarenlang lukt je eindelijk. Ja. Dat is wel een hele gigantische kick. Heel proces wat er voor en af gaat, offerte-traject, de mensen leren kennen en dan die klap maken eigenlijk. Zeg maar. Het begint al van hoe kom ik langs de receptie. Ja. Dus het begint nog eerder. En als je dan aan tafel zit en de finale klap gaat erop van je mag eindelijk hier komen werken. Ja. Dat is wel heel erg gaaf. Is het nog altijd die kick om langs die receptie te komen? Zeg maar? Ja, nou, dit is natuurlijk in het redelijke begin van mijn carrière, toen ik nog niet zo'n groot netwerk had. Nee. Dus dan moest je echt koud die recepties langslopen. Nu heb je zo'n
groot netwerk. Als ik ergens binnen wil komen, een paar telefoontjes en je komt wel binnen. En je krijgt Dus rechtstreeks een nummer van de directeur. Ja, wel. precies. Ja. Dus echt het koude acquisitie om naar binnen te lopen en hopen dat je langs de receptie komt, ja, dat gebeurt zelf nooit meer. Okay. Dus, maar het is nog altijd die kick dat je bij iemand zit en je hebt het over nog iets kleins en dan komt iets gigantisch groots uit. Dat is nog altijd wel die kick, ja. Ja, toch dat moment van ze kiezen voor je. Ze kiezen de gunfactor en de kwaliteit van het bedrijf. Dat is dan toch wel... Ja, en dat wordt door toch wel een behoorlijke verandering in het bedrijf en de groei wordt dat wel makkelijker. Ja. Je hebt nu ten opzichte van toen heb je veel meer dat mensen naar jou toe komen in plaats van andersom. Je hebt je bewezen in de markt als ondernemer. Ja. Je bent ouder geworden, ik ook trouwens. Maar, dus je merkt ook dat je meteen een serieuzere gesprekpartner bent aan tafel. Ja, ook? Ja, 100%. Doordat het bedrijf is gegroeid en doordat jij als persoon bent gegroeid. Het enige wat ik nog niet heb is, en dat vind ik af en toe nog jammer, ik ben nog niet bouwkundig. Nee. Dus als ik ergens zit voor een groot project en daar zit een bouwkundig iemand en die begint met details en tekeningen en noem het maar op. Ja, dan haak ik al snel af. Dan heb ik gelukkig 2 projectleiders in dienst die dan kunnen aanschuiven. Ja. Dus daar in detail kan ik het niet over hebben. Maar ik word wel een stuk serieuzer genomen als toen ik daar zat. Ja. Je zei van ik heb het gisteravond ook even teruggekeken en je vond je een timide nog overkomen, een beetje rustiger? Of? Ja. Terwijl je toch als gast toch heel bekend staat, denk ik al jaren als uitbundig. Ja, maar als je je dan zelf vergelijkt, vond je daar toch nog... Ja, misschien omdat ik daar zenuwachtig was, maar ik vond me heel erg zacht praten. Ik vond me heel erg een beetje zo zitten. Dus echt nog een jonge jongen die net kwam kijken, leek het daar. 6,5 jaar geleden, toen ik daarna de afgelopen week het voorbereidde, ik moest wel even slikken van, was dat al 6,5 jaar geleden? Ja. Had je dat niet? Ik ook, ja. Ik zag het begin van het filmpje. Ik had met mijn vriendin gekeken gisteravond nog. En ik zag het begin van het filmpje en ik zag 31 jaar. Ik denk, wow. Ik moest echt even denken van, ik dacht 5 jaar. Kwam het even binnen? Of zo van... Het kwam wel even binnen, ja. En ik ken het me nog heel goed herinneren hoe we hier zaten. Of hier, op het theater was het. Hè? Is het beangstigend gevoel klinkt zo zwaar, maar zo van, wow, dat is even 6,5 jaar. Je wordt ermee geconfronteerd. Het is zo snel gegaan. Eigenlijk is er zoveel gebeurd ook. Maar ja, het is wel echt heel snel gegaan. Ja. Ik heb echt niet in de gaten dat... Ik zit er nu in januari 2012, dus ik zit er bijna, 12 jaar in. Dat heb ik niet door. Dat is voorbij gevlogen, ja. Heb je voor jezelf wel een goed gevoel? Ik denk het wel, als je elk jaar zoveel groeit, maar gewoon totaliteit, waar je nu met je bedrijf staat. Zo van, hier ben ik tevreden over waar we nu in 2023 staan. Als Gelen, als persoon, Gasto Gelen. Ik ben meer als tevreden. Ik zie wel nog heel veel kansen. Waar je nu geen tijd voor hebt wat nog niet zo is als je wil. Bijvoorbeeld, en dat was toevallig ook een van je vragen, of een van mijn antwoorden. Het België-verhaal is opgezet. Alleen daar moeten we nog even wat meer tijd in duwen. Dus ja, ik ben tevreden, maar ik zie wel nog wat uitdagingen. Ja. Inderdaad, ik had hem nog even klaarstaan. Wanneer vind je jezelf succesvol? 6 jaar geleden. Ja, dat heeft een stukje te maken met gebiedsuitbreiding. Bijvoorbeeld de Belgische markt. Daar begin ik nou langzaam werk te krijgen, maar ja, daar kent bijna niemand ons. Dat is een hele interessante markt. Daarna eventueel de Duitse markt. Maar het heeft ook een stuk te maken met automatisering, eventueel nieuwe producten. Moet ik in de toekomst wel of niet naar productie gaan? Ja, er zijn een hoop zaken wat ik nog graag zou willen. Een paar dingen kunnen we afvinken volgens mij. Hè? Naar België, het kan wel beter, maar je zit er een paar jaar. Nieuwe producten met het outdoor assortiment. Dus... Ja, we hebben nieuwe producten outdoor, solar rolluiken en screens. Dus die je eigenlijk niet hoeft aan te sluiten qua nieuwe producten. België, op zich, we hebben hele mooie projecten nu in België gemaakt. Gebiedsuitbreiding sowieso. Daar was ik gisteren ook even aan het denken toen ik dit terugzag. Wij werkten op dit moment dat dit interview gedaan werd tussen Maastricht en Roermond ongeveer. En als je nou kijkt, we zijn op dit moment, as we speak, zijn we op een klus in Amsterdam bezig, een houten woontoren.
We zijn in Stuttgart hebben we net afgerond, de postfabriek. In Antwerpen hebben we een grote klus gedaan. In Zellik gaan we nou een klus doen, dat ligt bij Brussel. We zitten toch wel echt behoorlijk ver. Ja, dus qua gebiedsuitbreiding, die is check. België, die is afgevinkt, alleen daar wil ik wel nog wat groei realiseren. En qua producten, nieuwe producten, zit ook wel goed, denk ik. Ja. Nou, dat is toch fijn. Lijkt me een goed gevoel om te weten dat je goed op schema zit. Ja. Je zei in het begin van het gesprek, ik zit ook echt lekker in mijn vel, het bedrijf gaat goed, relatie, thuissituatie is goed. Ja, dat geeft je denk ik ook wel. Je hebt nu al een relatie sinds een jaar. Ja. Geeft dat echt die stabiliteit en rust? Ja, meer dan dat je eerst had, zeg maar? Ja, het is natuurlijk wel wennen. Hè. Je bent vaak bij je laat thuis, noem het maar op. Dus wel aan het begin wat wennen, maar op dit moment, ik ben ook, ze noemen het bonuspapa. Hè. Mijn vriendin heeft een zoontje van 2. Ja. Ze wonen allebei bij mij. Ja, het is wel echt heel leuk dat als je thuis komt, dat er 2 mensen heel blij zijn als je thuis komt. Ja, precies. En als je 's morgens gaat werken, dat er ook 2 het niet leuk vinden als je weggaat. Je bent wel wat meer, je verlangt wat meer naar thuis. Ben je dan ook iets kritischer in je agenda van, ik ben 4 avonden weg, die 5e, daar heb ik... Xavier al de 3 vorige avonden gezien, dus die kan ik wel skippen. Of is het daarom dat je misschien ook met de evenementen zegt, nou eentje minder kan ook, want dan kan ik die middag het terras op met het gezin? Ja, evenementen ga ik niet meer allemaal af. Nee. Dat hoeft ook niet meer. Nee. Ik ben ook 37, dat is niet meer nodig als het maar geregeld is. En ik huur een productieleider in en die regelt het wel. Netwerkdingetjes vind ik denk ik nog te leuk om bij te zijn. Wat ik wel doe is, tegenwoordig, ik weet niet of jij ook dat gevoel hebt, heel veel netwerkclubs en noem het maar op gaan vaak weekendjes weg. Naar het buitenland of wat dan ook. Dus waar je ook ergens anders slaapt. Ja. En daar ben ik wel kritisch in. Want ik weet dat ze dat niet leuk vindt. Nee. En daar ben ik wel wat kritischer in. Dat ik niet elk weekend met een of andere club in het buitenland zit. Nee. Ja. Mooi. Ja. 5 jaar verder. Ik weet niet of er een nieuwe aflevering over 5 jaar komt, maar waar zou je jezelf en het bedrijf dan willen zien? Verder daarop doorbouwend, gebiedsuitbreiding, België. Ja, ik zeg net iets langer dan 5 jaar geleden. Ten opzichte van nu zijn we bijna verdriedubbeld. Nou, laten we zeggen dat we in ieder geval verdubbeld zijn over 5 jaar weer. Ik ben nog lang niet klaar. Ik weet dat Glenn ook nog lang niet klaar is. Wil je buiten de provinciegrenzen gaan zoeken? Misschien rij je nu al, maar dat je zegt, nou dan moeten we op een gegeven moment ook open in Eindhoven, ik zeg maar iets, Den Bosch. Ja, ik heb nog geen showroom sowieso in België. Okay. Dus dat is dadelijk een stap. Als België dadelijk lekker loopt, om dan ook echt een locatie in België te vormen. En het zou wel heel gaaf zijn als je dadelijk het bedrijf in België even groot is als je bedrijf in Nederland. Ja. En als dat zo is, dan kan je kijken van, nou ga ik nog in Duitsland een vestiging beginnen, of in Brabant, of in de Randstad, of maakt even niks uit waar. Ja. Klimaatopwarming is voor heel veel zaken niet goed, maar voor jou kan alleen maar de zon natuurlijk beter meer en meer gaan schijnen eigenlijk, niet? Ja. Klinkt misschien een beetje cru, maar zo is het nu maar wel. Laten we de woningen vooral zo goed mogelijk isoleren en laten de zomers maar zo warm mogelijk worden, dan zie je mij lachen. Nou, dan zitten we over 5 jaar ergens aan het zwembad. Ja. Succes ermee. Dankjewel.